Weer is dat het publiek gewoon inderdaad zo goed is. Ja, en dan gaan we naar Zuid-Limburg, oftewel de schutterij Sint-Sebastianus uit Meer. We gaan naar Oostenrijk, Bernie, naar het Europees schutterstreffen. Ja, we hebben inderdaad in augustus het Europees schutterstreff. Ik kom er zo even op terug. Want we zien vandaag een vervangend koningspaar. Helaas kan het eigen koningspaar niet meelopen. Vandaar dat ze vervangen worden door het koningspaar van vorig jaar. Oftewel Michael Gubbels en Celine Audrien. En we gaan inderdaad in augustus, het laatste weekend van augustus, begin september, gaan we naar Mondzee in de buurt van Salzburg. Om daar het Europees schutterstreff te krijgen. En daar treffen ongeveer 40.000 Europese schutters uit 13 Europese landen. En we gaan daar samen de verbroedering vieren. Geen wedstrijden, puur inderdaad samen kijken wat ons samen bindt. En dat is gewoon geweldig om mee te maken. Zeker in Oostenrijk. 2027 gaan we naar Kroatië toe. Dat is toch heel apart inderdaad om daar ook ons cultureel erfgoed in Europa te kunnen uitdragen. Maar er wordt er wel geschoten, hè? Dan kent ze Europees koning weer. Hè? We kunnen inderdaad Europees koning worden. We zien dat